We organiseren de 60e Frieslandshow van kleindieren. Daar zijn normaal gesproken een heleboel diergroepen. Nu alleen maar konijnen en cavia's. Omdat er vogelgriep is. Oh, dus de styling even? Zeker. Ja, we doen de laatste finishing touch even voor de keuring. En dan kunnen ze dan naar de keurtafel. En dit is dus nu aan de beurt. Dus ik zal dit even voortbrengen. Spannend, nou succes! Dank u wel. We fokken nu ongeveer zoals hier. En we gaan nu sinds 1 jaar een show. Dus voor 8 jaar ben we begonnen. We begonnen met 2 cavia's. En dat zijn gewone gladhiertjes. Nou ja, ik heb vroeger altijd op cavia's gewoon, altijd eentje toen ik iets wie. En nou ja, nu is het wat meer dat je ze in groepen houden. Dus, en zo ben we toen begonnen. En eerst gewoon voor de leuk, net maar fokken. En toen zei ik wat leuks op Facebook. En dus zeiden we, nou ja, dan moeten we het allemaal er maar beginnen. En nu ben we dus zo is hier aan het fokken. Ik studeer diergeneeskunde voor beste dokter. Dus ja, wezen dat zit er wel in. Er zit een mooie lange beharing op. De conditie is prima. Ja, dit lijkt wel aardig in de richting te komen. Er zijn niet zoveel keuringen van cavia's hier in Friesland. Maar ja, ik vind de kwaliteit heel hoog tot nu toe. Ja, heel tevreden over. Jo, vegen alles onder het kleed? Ja, dat wordt even. Het wordt net iets zijn van de bezoekers, zoals ik het zo wil. Dus mij is er wel een rotzooi van. Ja, je kan bijna wel hele dagen de mobiel ons. Dat is sponsors. Ja. Prachtige kop erop. Eren. Nee, we zijn een proefexamen aan het afnemen. Hoe werkt dat? Dan moeten de kandidaten precies vertellen hoe een konijn er volgens de standaard uit moet zien. Ja? En waar ben dan de proefkonijn? De proefkonijnen die zitten hier op tafel. Dat zijn de proefkonijnen. Maar dan heb je het over de konijnen en dit zijn de kandidaten. Dat ben de orenproefkonijn. Ja, dat ben dan de proefkonijnen. En hoe gaat dat dan als proefkonijn? Als proefkonijn, nou ja, wij moeten straks in januari we examens doen. En wij zijn hier in Dok, of in Holwert mag ik zeggen, bezig om zien te laten van wat weten wij al van de konijn waar wij examens in doen. Hier zijn ik 2 rassen, daar krijg ik examens in de matten en dan moet ik die man zien wat weet ik ervan. En hoeveel punten krijgt ze? Nou, deze hier had voor mij een onvoldoende gekregen, maar hij had een verkeerde kleur onder de nagels. Och. En deze, nou, dat is een zeer goed. Het krijgt net een even, vind ik. Maar daar ben je wat ontbakkelijn, want de examinatoren die vinden deze toch wat beter dan dat ik hem vond. Dus daar ben je zo'n discussiëren van, nou ja, wat markeert er dan nog aan? Had hij er wat doel, wat vind je jou? Die had er wel wat doelen voor. Ja, tot nu toe ben we wel aardig tevreden. Hè? Ja, het kan wel wat worden met dat mansje. Hè?